Deze video wordt gesponsord door Maarten Verheijen van Beurs.com. Maarten Verheijen publiceert al 25 jaar de meest gelezen wekelijkse nieuwsbrief voor beleggers in de lage landen. Zijn eigenzinnige analyses worden gelezen door maar liefst 64.000 beleggers. En deze beleggers werden een hele lange tijd geleden al een jaar op voorhand geïnformeerd over de naderende kredietcrisis. Ze kregen in 2013 het advies om bitcoin te kopen en toen deed bitcoin nog maar $100. Ze verdienden 831% aan een belegging in rhodium. Dus als jij die wekelijkse nieuwsbrief ook graag wil ontvangen, ga dan naar beurs.com en schrijf gratis in. Samen met die nieuwsbrief ontvang je ook gratis het e-book Eindspel van ons financiële systeem, het e-book De Slag om de Petrodollar en het pas verschenen rapport De beste belegging die je nu kan doen. Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Want ik denk dat Oekraïne zich iets begint te beseffen. En dat feit is namelijk dat Oekraïne de oorlog militair gezien niet zomaar gaat winnen. En dus moet je iets anders gaan doen. En wat kan je dan doen? Nou, wat we hebben gezien afgelopen nacht is dat er 12 regio's in Rusland zijn aangevallen met drones. En dat is niet de eerste nacht, dit als een nachten achter elkaar het geval. Tot heel diep, honderden kilometers diep in Rusland worden er vliegvelden aangevallen, olieraffinaderijen, chemische fabrieken, hoofdkwartieren van legeronderdelen. Dus dat zijn zeer waardevolle doelen. En ook luchtdoelafweergeschut wordt geraakt. En met name die dure systemen. Nou, wat wij hebben gezien is dat daar de afgelopen dagen veel werk van is gemaakt. En afgelopen nacht lijkt het erop dat een deel van de raketten die is afgeschoten vanaf vliegtuigen is afgeschoten. En dat zou een nieuwe fase kunnen betekenen, want dat is tot op heden weinig gebeurd. En de aanvallen met die vliegtuigen die zijn met Amerikaanse raketten gedaan. En die kunnen vanaf de grond geschoten worden. Maar als je het van een vliegtuig af doet, dan kom je verder. En dat lijkt nu gedaan te zijn. En er zijn dus een aantal fabrieken met name geraakt die voor Rusland enorm belangrijk zijn. Er is één fabriek die maakt dan een bepaalde plastic en dat is de enige fabriek in Rusland. Een andere fabriek maakt diodes en dat soort zaken. Is er ook, zover mij bekend, maar één van. En ja, als je dat dan gaat aanvallen, dan ben je toch wel die Russische economie zwaar aan het raken. En dat is nu wat Oekraïne lijkt te doen. Ze willen die Russische economie volledig tot staan brengen. En daar zou Oekraïne het wel eens kunnen gaan winnen. Want waar Oekraïne hulp krijgt vanuit het Westen, zowel financieel als wapens, is dat bij Rusland niet zo. Rusland moet het economisch gezien helemaal zelf doen. Natuurlijk, China en India willen wel handelen met Rusland, maar dat is maar een beperkt iets. Dan krijg je geen hulp als zodanig van, ja, hier heb je geld om je economie gaande te houden of hier heb je een heleboel middelen om dat te doen. Dat gebeurt dus niet. En wat we nu dus zien is dat die economie van Rusland, eigenlijk het fundament van Rusland, wordt er onderuit gezaagd. Daarmee win je een oorlog niet snel, maar je zorgt er wel voor dat het steeds moeilijker wordt. En ja, het betekent niet dat op deze manier die oorlog binnen 2 jaar gewonnen gaat worden. Tenzij Rusland het wel opgeeft. Omdat ze zeggen van ja, dit gaat hem niet meer worden. Maar ja, eigenlijk weten we al meer dan 2 jaar dat Rusland dit niet wint. Maar Rusland zelf wil dat niet toegeven. Dus dat maakt het dat die oorlog maar doorgaat. Maar de oorlog is al verloren door Rusland. En hoe groot zijn die winsten ten opzichte van wat je allemaal al verloren hebt om die winst te behalen. Zo bedoel ik dat te zeggen. Nou, ik denk dat die oorlog daarom al verloren is, ondanks dat Rusland nu delen van Oekraïne heeft. Nou gaat Poetin heel graag met de nieuwe president. Volgende week is Trump president. Dan gaat Poetin daar heel graag mee praten, want hij hoopt dat hij hem net zo kan manipuleren als hij dat 4 tot 8 jaar geleden kon doen. De vraag is of dat inderdaad gaat lukken, want het is een andere Trump die er nu is. Trump 4 jaar geleden of 8 jaar geleden, die kon gechanteerd worden. Deze Trump niet. Wat kan je nu nog zeggen waar Trump dus een probleem mee heeft? Dat hij met een prostituee in bed geplast heeft, ja, dat glijdt gewoon van hem af. Als warm water.
Wat is er dan nog meer? Dat hij de zaak besodemieterd heeft, dat hij Russisch geld heeft gebruikt voor zijn ondernemingen, weten we allemaal. Boeit niet. Mensen hebben hem gekozen. Hij is 4 jaar de president, als hij die 4 jaar weet te overleven. En ja, goed. Er is niets meer waarmee je Trump kan chanteren. Tenminste, lijkt mij. Dus wat Poetin ook van hem heeft, ik denk dat het niet meer boeit. En dat kan wel eens gaan betekenen dat Trump een heel andere route gaat hebben naar Rusland toe. En als Trump nu gehoord heeft en inziet dat hij, Trump, gezichtsverlies leidt als Rusland wint, ja, dan heb je kans dat hij toch wel zoiets heeft van dan moeten we Rusland maar eens niet laten winnen. En ik denk dat Rusland er rijp voor is om zich terug te moeten trekken. Het moet alleen op een manier gebeuren dat het voor Poetin niet een compleet gezichtsverlies is. Dus er moet een ruil plaatsvinden. Nou, dan is die vraag, wat is dan die ruil? Is dat 100 jaar de Krim in gebruik voor Rusland? Zoiets. En dat is met Hongkong toen ook gebeurd. Dat je zo'n deal maakt waarbij die toch kan zeggen, ja, zie je, we hebben de Krim nog steeds. Maar uiteindelijk gaat het wel naar Oekraïne toe, na een bepaalde periode. En of dat dan 100 jaar is of 50 jaar. Maar zo zou je toch tot een compromis kunnen komen, waarbij die dan toch kan zeggen van, kijk, nu is het echt van ons voor een bepaalde periode. Maar ja, zover is het helaas nog niet. We zullen moeten afwachten wat er gaat gebeuren. Poetin wil dus snel met Trump om de tafel. Dat is dus een gevaarlijke zaak, want Trump is ongelooflijk makkelijk te manipuleren. Dat is wel gebleken in het verleden. Dus ja, daar mag je je dan wel zorgen over gaan maken. Maar de Russische economie staat er zwak voor, ontzettend zwak voor. Maar militair gezien, de opofferingsbereidheid van de Russische soldaten is heel groot. En dat maakt dat Oekraïne deze oorlog nu niet kan winnen, militair gezien. En dan moet je andere dingen gaan doen. En een van die andere dingen is dan de economie van Rusland compleet onderuit halen. En dat wordt dus nu gedaan. Ja, en dan hoop je dat ze in Moskou zeggen van ja, dit moet gewoon stoppen, want we kunnen ons straks na de oorlog niet meer herstellen. Want dat gaat natuurlijk ook nu komen als je die Russische economie zo zwaar raakt, dat eigenlijk herstel bijna niet meer mogelijk is. Rusland is een groot land, er wonen ook veel mensen, 140 miljoen mensen. Maar ja, als je daar de kracht uithaalt, dan is het de vraag of je dat grote land nog wel kan besturen. Het feit nu bijvoorbeeld, vliegtuigen, die worden bijna niet meer onderhouden. Maar dit land moet haast wel zijn vliegtuigen hebben, wil je het Verre Oosten van Rusland kunnen blijven besturen. Alleen maar met treinen, dat zal ook heel moeilijk zijn. En ook de spoorwegen worden gewoon slecht onderhouden. Dus als je delen van het land niet meer kan bereiken op een gegeven moment, ja, dan gaat daar dus wel iets mis. En reken erop, Rusland is niet één land. Tot aan de Oeral is het Rusland. Daarna zijn het eigenlijk andere landen. En als die andere landen merken van hé, Moskou is te ver weg, ze kunnen ons niet bereiken, dan zal toch dat nationalisme van die andere volkeren gaan toenemen. En misschien dan toch de roep gaan komen, ja, wij willen helemaal van Moskou af, want het biedt ons niks extra's meer. En met name het Verre Oosten, ja, dat kan dan gaan handelen met een China, met een Vietnam en dergelijke. En die kunnen dan los van Moskou het waarschijnlijk veel beter doen. Ja, als dat besef daar begint toe te nemen, dan heb je kans dat het Russische Rijk uit elkaar gaat vallen. Zover is het nog niet, maar ja, die kans bestaat wel dat dat gaat gebeuren. En dan met name als die Russische economie volledig in elkaar stort. Nou, Oekraïne werkt daar graag aan mee om dat voor elkaar te krijgen, want het is haar beste kans. Want de productie van drones door Oekraïne, die is gigantisch. Die is groter dan de productie van drones door Rusland en neemt nog steeds toe. Daarbij krijgt Rusland ook drones uit andere landen. Onder andere Nederland werkt eraan mee om Oekraïne dus drones te verstrekken. En dan praat je echt wel over duizenden drones die gebruikt kunnen worden op verschillende manieren. En je ziet nu dagelijks, nachtelijks eigenlijk moet ik zeggen, dat die drones worden ingezet. Een deel wordt neergehaald door de Russen, dat nog steeds. Maar ja, een flink deel
komt ook terecht waar ze terecht moeten komen. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal en druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!